eerste gedicht heet Rouwdag. Als de ochtend aanbreekt en mijn oren bang zijn voor het drammen van de tranen, het trillen van het middenrif, elk geluid niet meer te dragen. Als mijn ogen willen sturen naar wat voorgoed verloren is, omdat het licht nog niet van boven komt, het voelen naar het donker is verhuisd, mijn huilen hul in zwarte bloemen. Als een stem klinkt in de verte terwijl er niemand op me wacht, bij het opstaan blind zijn voor wat kleurt, bloed doorlopen zicht slechts grijs laat zien en het rood het spoor op dood gezet. Als niets meer lijkt op wat ooit zo tastbaar, alsmaar navigeren naar wat onbereikbaar is, de grote ogen reeds gevuld met stukjes schelp, is er alleen de geur die eenzaam nabestaat, de kist gesloten, iedereen de zaal verlaat. En als 's avonds, geel gekleurd, de kaas het verse vlees beschildert, de wijn het leven weer laat vloeien, lijkt alles als opnieuw te gaan beginnen. Voor even is het nu al gisteren gebeurd. Het tweede gedicht is een gedicht bij de World Press Photo 2024. Misschien hebt u daar nog een beeld van in uw hoofd. De vrouw in het mooi blauw met een kindje op schoot, waardoor mensen, een dood kindje, waardoor mensen al snel associaties hadden met een pieta. Mijn gedicht heet Een soort pieta. Wie ongeschonden is, draagt wit, als een zacht marmeren laken, als een onbeslapen slaapzak, de kleur die boven op je wacht. Eerst heb ik je ingepakt en dichtgeknoopt, nu wil ik weten of je warmte nog stroomt. Het licht heeft mijn netvlies voor altijd bevuild en een helder zicht voor het rauw zwart verruild. De wanhoop verlangt en ontneemt elke rust. Stil zag ik je worden in je moeders schoot. Sta nu maar op en laat iets van je horen, hoe levende adem mijn oren inruist. Gisteren ging je stem nog galmend door straten, vanmorgen vroeg heb ik de touwen aangehaald. Wat van je blijft is alleen een spoor op mijn hand. We waren samen in een veel te korte band. Het was geen pieta, onder andere omdat dit een tante en een nichtje was. En de originele pieta was natuurlijk had een andere familieband, laat ik het zo even zeggen. Ik lees nu het gedicht wat ik ook heb ingestuurd voor de Huldeling-bundel. Die keer in Bad Drieburg, een gedicht voor S. Suzanne Contaris. Het sterrenlicht was ons genoeg, nog nooit waren we tot hier. Je vroeg aan me te luisteren naar hoe het water ruiste in je beek, of ik klaar was voor de reis en tot het eind verlangde bij elkaar te liggen. Of ik je wilde omarmen en beloven dat ik verder dan de heuvel zou gaan. De lange weg liep langzaam naar een hoogte waar nog niet eerder iemand had gezworven. Langs de bloemen uit de dalen, naar de hoge bergen aan de horizon. Een zee van zoet zoog zich binnen in mijn tong. Onlesbare lippen leidden naar de levensbron. Niets bleef daar voor mij verborgen. In het zachte roze van een sluimerende zon. Dit reisplan prijkt voor altijd in mijn handen. Elk lustoor is meer dan mateloos betreden. Het gulle landschap open door mijn strelen. Je liet me toe op ongeschonden plaatsen waar ik straks mijn terugkeer vieren zal. Kom hier jij, hemelse, land op mijn tak.
trotseer de afgunst van de vogels en zing mijn heftigheid ten einde. Teruggekeerde droom. Zij geurde mij weer dichterbij van mijlen ver. In haar besloten binnentuin een bloei van bloemen. Bijen vlogen stuivend alsmaar af en aan, zodat zij nooit meer levenslang voorbij kon gaan. Het was toeval en leek op vinden zonder zoeken. Niet blind de pijlen volgen of de sterren achterna. Onverwacht in oog en oor herkende ik de lichtval, de warmte van de kleur die ik zag in zoveel boeken. Niemand kende de bestemming van ons lot, niemand wist in welke klank de toegang. Alleen een vage zin en woorden op sterk water, zonder sleutel, in het donker, nergens was een slot. Ogenschijnlijk alles opgeruimd, maar niets nog opgeborgen. Zoek ik de slaap, het schepnet om haar weer te vangen. Nog eentje. Sessa? Nog eentje. Oké. Streven. Hoe word je van goud met je koperen nagels? Als je gepasseerd wordt door een veel te snelle wagen, terwijl de ketting van je fiets alweer om verse olie kraakt. Als je zeep ruikt naar een achteraf toilet, je geen hoed met veren draagt en zeker geen jas van bont van uitstervende dieren. Verscholen achter voile met haren in de war, op zoek naar glans die fonkelt als een wereldstad. Je handen zijn van zeden, je nagels met een rand. Als de film van het geluk draait tussen 10 en 2, een kaartje met een veel te hoge prijs en naast je in het plus steeds weer die zilveren belofte. Aan wie of wat zal ik me schenken? Wanneer zal ik gaan over die met krijt getrokken grens? Of wil ik blijven wachten tot het paard met eindelijk daarop